Anasheet noemen we die. En die heb ik dus een heel lijstje doorgestuurd gekregen van een zuster. En die af en toe luistert die wel eens. En er was er eentje bij, die gaat over de dood. From those around, I hear a cry, a mouth of a hopeless sigh. I hear their footsteps leaving slow, and then I know my soul will fly. A chilly wind begins to blow within my soul from head to toe, and then last breath escapes my lips. It's time to leave and I must go. So it's true when it's too late. They said each soul has its given day. When it must leave its body's core and meet with its eternal fate. Mark the words that I do say. Who knows tomorrow could be your day. At last it comes to heaven or hell. Decide which now, do not delay. Come on, my brothers, turn astray. Decide which now, do not delay. And now as we keep the soul, they lay me with my record low. They cry not knowing my kind words, for they go home, I take my God. Mark the words that I do say. Who knows tomorrow could be your day. At last it comes to heaven or hell. Decide which now, do not delay. Come on, my brothers, turn astray. Decide which now, do not delay. Ik weet niet, ik vind hem wel confronterend met de dood en met de hel en met het paradijs. Omdat je soms zo bezig bent met deze wereld dat je nog wel eens wilt vergeten dat er ook nog hierna iets komt. Ik vind hem wel confronterend. Wat dan precies? Het hiernamaals, denk ik. Dat we gewoon allemaal doodgaan, dat is het gewoon vooral. Het idee dat dit leven is niet... We leven alsof dit leven eeuwig is. We hebben allemaal plannen voor als ik 80 ben en als ik... weet je wel, je denkt zoveel aan de toekomst, terwijl je misschien weer